Woensdag 18 november is een belangrijke datum voor Vught, Helvoort en Kromvoort. Want dan zijn namelijk de raadsverkiezingen. Die zijn noodzakelijk geworden vanwege de gemeentelijke herindeling waarbij Helvoort voortaan bij Vught gaat horen. 6 politieke partijen dingen om uw stem om in de raad te komen. Bent u voor Vught, Kromvoort, Helvoort voor lokaal beste nu? Dan stemt u op gemeentebelangen. Of gaat u voor de Partij van de Arbeid, GroenLinks, vol nieuwe energie? Of zegt u, nee, ik ga bouwen voor de toekomst. Dan moet u bij de VVD van Mark Dumaine. Of zegt u, laat iedereen vrij, maar niemand vallen. Dan bent u bij D66 aan het goede adres. Wilt u dat het allemaal eerlijk gaat, dan komt u bij de SP. En tenslotte bij het CDA, dan gaat het lokaal anders. Heel belangrijk, uw stem en de lijsttrekkers. Die komen allemaal aan het woord. En we geven nu het woord aan... Ja, ik ben Brecht Pijnenburg van Gemerts. En ik ben 45 jaar... En ik ben lijsttrekker voor gemeentebelangen. Ja, en jullie hebben ongetwijfeld een verkiezingsslogan. Ja, die hebben we zeker. We hebben voor Vught, voor Kromvoort en vanaf nu ook voor Helvoort lokaal de beste. Lokaal de beste. Ja, jullie zijn eigenlijk de enige lokale partij die meedoet. Klopt. Ja. Wat is dan jullie voordeel ten opzichte van de landelijke partijen? Dat we dus geen landelijke dogma's aanhangen of iets dergelijks. En dat we gewoon inderdaad voor de Vughtenaar en voor de Kromvoortenaar en voor de Helvoortenaar er kunnen zijn en staan. Ja, je zit nu 2 jaar in de raad. Blijkbaar is het goed bevallen, want ja. Je gaat zelfs een stapje hoger. Je bent lijsttrekker geworden. Klopt. Hoe is de afgelopen 2 jaar bevallen? Op zich wel goed, want ik was eigenlijk gewoon heel erg benieuwd hoe het zou gaan in aanloop naar de komst van Helvoort. Maar ook met eigenlijk heel totaal andere zaken. Vanuit MKB Vught hadden we nog wel eens te maken met de gemeente. En ddat waren eigenlijk voor mij toen eigenlijk wel de redenen om in de politiek te stappen. Ja, en nu met die komst van Helvoort erbij en die integratie van Helvoort naar Vught, ja, dat vind ik eigenlijk wel een heel mooi iets om daarbij te zijn. Wat zijn de 3 hoofditems waar gemeentebelangen zich sterk voor wil maken de komende periode? De komende 5,5 jaar maar liefst, hè? Ja, het is echt lang, hè? Ja. Ja, dat klopt. Dat komt dus door die herindeling. Wij willen in ieder geval graag die wijkmakelaar introduceren in Vught. En die moet eigenlijk een beetje de kruipolie zijn tussen de inwoners en de gemeente. Om samen dingen dus te gaan realiseren. Dat moet er heel nadrukkelijk uit naar voren komen. Wij willen, en daarom sta ik ook hier bij Reinier van Arkel, heel graag hier woningbouw realiseren. En dan moet je echt denken aan... Met respect voor het landgoed wat er is, het groen wat er is, want er staat hier best heel veel monumentaal groen ook. Maar wel echt iets creëren voor starters en voor jongeren, kamerverhuur en dergelijke. Een mix van woningbouw dus. Ja, dat zou je, ja. En dan, ja, dat moeten we echt wel kunnen realiseren. En dan vind ik wel dat je dus niet zomaar je ogen moet sluiten voor de problematiek van dit terrein. En dan heb ik het wel even over zwaardere zorg. Dat moet eigenlijk wel afgebakend worden. Want als je zegt van nou, we gaan aan de andere kant een wijkje realiseren met mogelijkheden voor starters, dan moet dat ook wel veilig kunnen, zeg maar. En dan vind ik het eigenlijk ook wel belangrijk dat de politie zich in kan zetten gewoon in de reguliere wijken en niet heel erg veel hier bezig zou moeten zijn. Ja, verkeersveiligheid, ook voor jullie een punt? Ja, zeker. Ook rondom scholen, maar inderdaad ook gewoon... We hebben dat verkeers- en vervoersplan in Vught nou naar voren toe gehaald. En daar willen we eigenlijk ook in samenspraak met bewoners heel duidelijk gaan kijken van welke oplossingen... Wat komen we daar nog uit? Want het is een hele wirwar als je iedereen hoort van het wordt overal verschrikkelijk druk en al die dorpen worden overspoeld met verkeer overal vandaan. Ja. Hoe gaan we dat oplossen? We hebben voor bijvoorbeeld als je het hebt over de dorpen in Kromvoort en Helvoort. Daar zit gewoon veel groot en zwaar verkeer. En officieel volgens de cijfers kunnen de wegen dat daar wel aan. En als je dat vergelijkt bijvoorbeeld met de Voorstraat. Alleen het verschil daarmee is dat daar nooit van die hele grote vrachtwagens doorheen komen. Of hoogst zelden in ieder geval. Dus je zou daar de leefbaarheid eigenlijk wel kunnen gaan verhogen. Door bijvoorbeeld het aanleggen van een transportweg. Ja. Wat is er de afgelopen 2 jaar, wat is de raadsperiode, het is wel heel kort, wat is er goed gegaan? Waar ben je tevreden over? Wij zijn... Je moet wel diep nadenken. Zeker diep nadenken inderdaad nu. Ik denk de N65 is toch wel een beetje een kroonjuweel van jullie partij. N65 is inderdaad hartstikke goed gegaan in die zin. Heel goed gegaan dat we die half verdiepte liggingen gerealiseerd hebben gekregen. Dat is echt wel een opsteker.
Het feit dat je daar dus de verkeersveiligheid voor die oversteekbaarheid, dat je dat verbeterd hebt, is inderdaad ook echt een grote opsteker. En je hebt daarbij ook mee bijgedragen aan een stukje klimaatadaptatie door die wateropvang die er gecreëerd wordt. En dat is aan de ene kant hier in de buurt de Groense Hoeve heet dat, hè? Die wateropvang die hier gerealiseerd gaat worden. En aan de andere kant gaat het richting Lunetten. Dus daarin is ook een belangrijke stap gemaakt. Zijn er ook dingen waar u wat minder tevreden over bent of die niet goed gegaan zijn? Ja, er zijn wel bepaalde dingen niet goed gegaan als je dan inderdaad, en dan lees je eigenlijk ook gewoon social media bij wijze van, als mensen het gevoel hebben niet gehoord te worden, dat vind ik vervelend. En we hebben juist het idee dat we heel graag met mensen daarvoor wel in gesprek willen. En ik realiseer me ook dat we niet iedereen tevreden kunnen stellen. Maar ik wil wel eigenlijk heel erg duidelijk uitdragen dat wij wel degelijk mensen horen. En dat zul je dus beter moeten gaan doen. Met wie wil Gemeente Belangen eventueel de komende raadsperiode van 5,5 jaar het college vormen? Eigenlijk sluiten we daarvoor nog helemaal niemand uit. En ik vind eigenlijk ook dat de kiezer, die gaat zijn stem uitbrengen, die zal dus bepalen. Maar uiteindelijk probeer je dan toch wel te komen met de partijen die dan waarmee je het meeste aansluiting kan vinden binnen op je partijpunten, zeg maar. Dus de kiezer beslist? De kiezer beslist, lijkt me wel. Stel je nou voor, Brechtje, dat je één ding mocht realiseren voor de inwoners van Vught, Helvoort en Kromvoort. Ja. Die zegt van nou, dat wil ik echt in de komende 5,5 jaar, wil ik dat goed gerealiseerd hebben, daar ga ik voor. Mm-hmm. Wat zou dat dan zijn? Ja, dan zitten we toch op het stukje van wonen, bouwen. En dat moet natuurlijk, iedereen wil graag woningen voor starters en voor jongeren en dergelijke. Eventueel in alternatieve woonvormen, wat dan ook. Daar moeten we in ieder geval ons heel erg sterk voor gaan maken. Betaalbaar. Ja. Belangrijk. Ja. Ten slotte, waarom moeten de mensen uit Kromvoort, Helvoort en Vught op gemeentebelangen stemmen? Omdat wij denk ik heel duidelijk die lokale focus zo groot hebben. Ons echt hebben gericht op het dorp Helvoort, op het dorp Kromvoort en op Vught. En ik denk dat mensen dat fijn vinden, zeg maar. En dat wij zijn pragmatisch ingesteld en wij pakken zaken gewoon aan. We zijn heel makkelijk benaderbaar. Ik krijg heel de dag appjes momenteel via de website. Ja, dat loopt supergoed. En dat is denk ik wel de kracht die Gemeente Belang uitstraalt.